belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Volgens de rechtbank handelt Curaçao onrechtmatig bij het vasthouden van ongedocumenteerde Venezolanen. Ze worden vastgehouden onder een strenger regime dan reguliere gevangenen. Dat heeft de rechter gisteren in een kort geding gezegd. Dat was aangespannen door 10 ongedocumenteerde Venezolanen. Het gaat om 4 vrouwen en 6 mannen. De rechter heeft vorige week na behandeling van het kort geding zelf een kijkje gaan nemen in de cellen van de ongedocumenteerden. Daar stelden ze dat de illegalen 18 uur per dag in hun cel moeten blijven. Het gaat om benauwde en donkere cellen. Er zijn nauwelijks recreatiemogelijkheden en geen zinvolle dagbesteding. Daarom heeft ze bepaald dat de ongedocumenteerden vrijgelaten moeten worden. Zijne Majesteit Groningen heeft in de nacht van woensdag op donderdag een drugstransport onderschept. Het marineschip en de bemanning waren pas enkele uren inzetbaar verklaard na het afronden van het trainingstraject. Het gaat om een go-fast waarop 5 mensen aanwezig waren en in totaal werd er 650 kilo cocaïne aangetroffen. Ook werden 4 vuurwapens aangetroffen. Om de go-fast tot stoppen te dwingen werden er waarschuwingsschoten gelost en zijn de buitenboordmotoren uitgeschakeld. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Gregory Wilson van de APVO vindt dat de overheid in gebreke blijft bij het verbeteren van de situatie voor de werknemers in de gevangenis. Er gebeurt al 3 jaar niks, zo zegt Gregory Wilson. Hij geeft als voorbeeld dat er 3 jaar geleden werd geprobeerd door de overheid om iets te doen aan de drones. Dat is nog steeds niet gelukt en er komen nog steeds veel drones binnen in de gevangenis. Dit leidt tot spanning onder het personeel en de APVO dringt erop aan dat de regering daadwerkelijk verbeteringen doorvoert. Bewoners van Ronde Klip en omgeving stappen naar de rechter. Ze zijn het zat dat er illegaal vuilnis wordt verbrand en gedumpt en dat de overheid te weinig doet om ervoor te zorgen dat hier een einde aan komt. De bewoners hebben zich verenigd en willen naar de rechter afdwingen dat er betere controle komt en de illegale dump wordt gesloten. Een toeriste op Curaçao was afgelopen nacht enkele uren zoet. Haar 2 vriendinnen hadden de politie gebeld en die vonden in de omgeving van Bapor Kibra de telefoon van de vrouw en ondergoed. Uiteindelijk is de vrouw terug naar haar hotel gekomen, maar ze kon volgens de politie niet verklaren wat er de afgelopen uren gebeurd was. ...16 nieuwe politieagenten werden gisteren beëdigd. Ze hebben er een studie van 2,5 jaar op zitten en ze kunnen nu de straat op. Minister van Justitie Hato is blij dat er een nieuwe aanwas is bij het Korps Politie Curaçao. Tijdens de Haarlemse honkbalweek staat Curaçao in de finale tegen Nederland. Om dat te bereiken won Curaçao voor de 2e keer tijdens het toernooi van Amerika. Nederland won van Japan. Opvallend is dat een groot deel van de spelers van het Nederlandse team ook uit Curaçao afkomstig is. In die zin schrijft de Extra vandaag dat er eigenlijk sprake is van een finale tussen Curaçao A en Curaçao B in Haarlem. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.